dat je weer kijkt. Ik heb al mijn make-up al gedaan zoals je ziet. En er is eigenlijk één dingetje dat nog ontbreekt. En dat is de lipstick. En wanneer je mij kent, weet je dat lipstick bij mij eigenlijk nooit ontbreekt. Tenzij ik natuurlijk een lipstick ga reviewen. En vandaag ga ik dan ook 3 nieuwe lipsticks van NYC reviewen. Herken je misschien al wellicht, want ze komen uit de Expert Last Lip Color lijn en daar heeft NYC er al een paar van. Maar deze zijn nieuw en wat maakt deze dan anders dan de rest? Als allereerst natuurlijk de kleuren. Ze hebben weer andere kleuren in het assortiment toegevoegd. En daarnaast zijn dit Satin Matte Lipsticks. Dus met een Satin Matte Finish. Ik ben echt onwijs benieuwd naar deze lipsticks. Ik ben dol op matte finish en als ze dan ook nog eens een mooie satijnen finish hebben, dus met een lichte glans, ben ik helemaal verslaafd. Als ze mooi zijn wellicht. Dus ik ga ze testen voor jullie. Ik ga als allereerst de verpakkingen eraf halen. Mocht je willen weten wat voor ingrediënten erin zitten, kijk dan even op de plastic verpakkingjes. Zoals ik al zei, had NYC nieuwe kleuren in het assortiment toegevoegd. En het zijn er dan ook 3 en ik heb ze dan ook alle 3 gekocht. Ze hebben dus niet meer kleuren, althans met een satin matte finish nog niet. Kan wellicht wel, maar ze hadden ze niet bij ons in het filiaal. Ik ga nog even opzoeken of er meerdere kleuren van zijn. Dan zet ik dat nog even in de beschrijving. Dat is een nude oud roze kleur. En dit is de kleur 449. En die heet Creamy Mauve. Dan de kleur 450. Een hele mooie rood. Ja, rood-roze kleur. Hij doet me echt qua kleur een beetje denken aan Relentlessly Red. Een hele bijzondere kleur. En dit is de kleur Pure Coral. Het is ook echt een beetje een koraalkleurtje. Een hele mooie kleur. En daarnaast nog de kleur 452. Een meer donkerrode kleur. Echt een beetje een klassieke rode kleur ook wel. Dit is toch wel vrij... Ik weet niet hoe die op de lippen uitvalt, maar zo lijkt die toch wel vrij donker. En dit is de kleur Red Suede. En ondanks dat ik deze lijn lipsticks van NYC best wel fijn vind, vind ik het echt verschrikkelijk irritant. Dat ze de lipstick, dus dat die uit de huls komt. Want de dop zit nu al gewoon onder de lipstick. En dat is echt heel erg jammer. Je schaaft echt zo snel langs de lipstick heen. Echt zonde. Ik ga de lipsticks allemaal swatchen op mijn lippen. En dus laten zien hoe de kleur op de lippen uiteindelijk staat. En vervolgens zal ik 1 kleur deze dag gaan dragen. En dan ga ik de aankomende paar dagen nog weer wat andere kleuren ook dragen. Zodat ik een totaalbeeld kan geven uiteindelijk van alle 3 de lipsticks. Dus ik ga nu beginnen met de lichtste kleur. En dat is de Creamy Mauve. En dat is Creamy Mauve op. Oh, de geur van de NYC lipsticks vind ik echt zo enorm lekker. Ze ruiken zo snoeperig. Maar goed, de kleur. Ik vind de kleur eigenlijk heel erg mooi. Echt een hele mooie... oud roze, een beetje mauve kleur. Daarnaast vind ik hem echt super creamy aanbrengen. Hij is heerlijk romig, maar niet te romig. Ik zal nu Pure Coral gaan aanbrengen. Wat vind ik van deze kleur? Ik vind hem mooi. Ik vind hem ergens wel een beetje tegenvallen. Ik had nog meer, ik denk iets meer roze erin verwacht. Omdat dat, dat zie je ook wel terug in de kleur, maar niet op de lippen helaas. Zeg, hij dekt wel goed en de kleur op de lippen is ook gewoon top. Het is echt een goede kleur. Maar als ik dan hem vergelijk met Creamy Mauve, dan is Creamy Mauve toch net iets meer creamy, waardoor hij net iets meer pigment heeft. En dat valt dan bij deze wel weer net weg of zo. Door naar de volgende lipstick. En dit is Red Suede op de lippen. En deze kleur vind ik ook weer heel erg mooi. Gewoon echt een lekkere klassiek rode kleur. Echt gewoon een rood die je moet hebben in je stash. Daarnaast vind ik hem ook weer echt, gewoon mooi satin finish. Niet mat, maar gewoon lekker een klein glansje erin. Een natuurlijk glansje erin. Maar ook niet te veel glans. Echt, ik vind dit ook wel een hele mooie kleur. Ik ga deze kleur de hele dag op mijn lippen laten. En daarnaast ga ik ook de andere kleuren nog uiteraard testen. En dan zien jullie mij natuurlijk weer terug. Zo, daar ben ik weer. Ik ben weer bij jullie terug met de 3 lipsticks van NYC. Ik heb ze alle 3 uitvoerig getest de afgelopen dagen. En de kleur die ik nu draag, daar begon ik eigenlijk ook mee. En dat is de donkerrode kleur. Of de, gewoon de normale rode kleur. Klassiek rode kleur op de lippen. Dat is 452 Red Suede. Wat vind ik ervan? Ik vind met name deze 2 kleuren. Dus de rode kleur die ik nu ook op de lippen heb. En de oud roze kleur. Vind ik echt prachtig. Echt super mooie kleuren. Pigmentatie is goed. Dekt heel egaal. Als ik kijk hoe lang die blijft zitten, dan blijft die ongeveer toch wel
tussen de 3 en 5 uur zitten. Het ligt er ook heel erg aan wat je ermee doet. Dus of je eet of niet. Een maaltijd overleeft hij in principe wel. Het moet natuurlijk geen mega grote maaltijd zijn. Maar dan nog zie je wel, zeg maar, dat de lipstick, die is dan misschien in het midden eraf. Maar de buitenkant zit er dan nog op. Dus als je hem dan gewoon even bijwerkt, dan is er in principe weer niks aan de hand. Deze kleur daarentegen, waar ik zoveel verwachtingen van had, die is me echt heel erg tegengevallen. Deze is lang niet zo mat en heeft echt die satijnen finish niet zo echt. Hij dekt ook niet zo egaal. Ja, dat vind ik er gewoon heel erg zonde aan. De kleur vind ik wel heel erg mooi. Daar moet ik toch op terugkomen. Maar deze blijft ook niet zo lang zitten. Dus ja, ik begrijp het ook niet goed waarom deze dat dan niet doet en de andere twee wel. Dat is wel heel erg jammer. Deze gaat er echt, ja, na 3 uur is hij er bij mij af. Overleeft de maaltijd ook niet. Ze kosten €3,29 per stuk. En met name de rode en de roze vind ik dat wel waard. Deze, ja, niet echt. Dan kun je net zo goed een lipstick van Essence kopen. Die is eigenlijk net zo goed. Bijvoorbeeld als je een matte lipstick van Essence koopt. Die is eigenlijk nog beter dan. Dat was weer mijn review voor deze keer. Ik hoop dat je er wat aan gehad hebt. Ik wil je hartelijk bedanken voor het kijken. En dan zie ik je heel graag de volgende keer weer terug. Doeg!